Beste mensen, ik heb een schets gemaakt waar eigenlijk wel naar gevraagd is hoe jij je Cardo Pectalk Bolt audio rechtstreeks kunt opnemen op de GoPro. En in mijn geval is dat een Hero 8 Black met Media Mod en de Cardo Pectalk Bolt die ik al op mijn helm had zitten. Ik ga het je uitleggen. Aan de hand van dit schemaatje komen we niet meer uit. Ik ook niet meer, zeg maar. Dus ik zet hem uit en we gaan het zo doen. Dit is de audio kit van de Cardo Pectalk Bolt samen met de JBL speakertjes. Als je dit al aan de zijkant van je helm hebt zitten, deze zit normaal gesproken daarin. En dat werkt prima. Zekers. Nou moet je die uit elkaar halen, die twee. Deze twee moet je uit elkaar halen. En daar zet je een splitkabeltje tussen. Gewoon simpel. Splitkabeltje, let daar wel op dat je twee zwarte ringetjes hebt. TRS is dat. Anders gaat het niet werken. Je hebt ze ook met drie. Maar dat moet je niet doen. En met twee zwarte ringetjes. Dat werkt trouwens voor alles wat we gaan aansluiten. Dan doe je deze daarin en deze daarin. En in feite heb je dan weer je oude setup terug, zeg maar. Want dit gaat gewoon weer daarheen. En in feite heb je nu alleen deze extra. Dat is ook mooi, want die hebben we nodig. Wil ik bijzeggen, het geluid wat uit je speakertjes komt is vrij pittig, gaat heel hard. Dat hoor je waarschijnlijk niet omdat je pluggen in je oren hebt zitten of iets anders, waardoor het allemaal wat dempt. Ik heb altijd bij volume wel heel hoog staan. Het volume wat hier uitkomt dus, wat zo hard is, dat komt ook uit deze, want ja, hetzelfde plugje. Dus daar gaan we wat aan doen, want die moet gedempt worden, anders krijg je clipping. En dan gaat het kraken en ja, overmodelleren heet het dan. Gaat het allemaal veel te hard, gaat niet mooi worden. Dus we gaan het dempen en dat doen we met een kabel met een volumeregeling. Dit is een volumeregelaar. En dat is een wieltje, dat zit hier, een klein wieltje. En die zou ik zo laag mogelijk zetten. Moet je zelf een beetje mee stoeien hoe je dat het beste kunt hebben. Wat voor jou het prettigste is. En dat kun je alleen maar doen door op te nemen en te proberen en terug te luisteren en noem het allemaal maar. Maar dat is wel essentieel. Deze gaat gewoon daarin en dan heb je hier nog een vrouwtje over. Dat is het dingetje. Want je hebt ook een breakout cable nodig. Zal ik je even uitleggen. Dat is niet dezelfde als deze. Dat is gewoon een audio splittertje. De breakout cable die heeft is ook gewoon... twee ringetjes natuurlijk weer, maar die heeft een ingang voor headset en een ingang voor microfoon. Dat is het grote verschil. Dus deze moet nou eigenlijk hierin. Nou, vrouwtje, in het dagelijks leven werkt dat prima als die samen zijn. Hier gaat het niet werken en daar heb je dus een verlengkabeltje voor nodig, namelijk mannetje. En zo koppel je die twee aan elkaar. Er is bij mij weten ook geen andere manier voor, want je kunt niet mannetje zeg maar voor die volumeregelaar hebben. Dus mannetje, verlengkabeltje ertussen en hierin prikken. En theoretisch kan deze nu in je GoPro hierin. In de media mod dan, hè? Dat zou in principe gewoon werken. Nou ja, in principe, dat gaat ook werken. Maar deze plug is heel groot, heel dik. Die kabel is heel stug of dik. En deze is ook niet lekker soepeltjes dun. Dus die wil je wat verder in je helm hebben. Wat meer achter je wangkussen of waar je hem hebben wil. Of nog verder naar achteren. En dat kun je doen door middel van... maar ik heb hem trouwens een beetje, wat is het, onder mijn wangkussen zitten. Ik heb daar wel een heel kort verlengkabeltje tussen gezet. Dus gaat deze daarin en deze gaat in de media mod. Let er wel op, haaks. Tenminste, dat is mijn voorkeur, want dan is de afstand tussen dit zeg maar en mijn helm is zo
klein mogelijk, want anders heb je hem straks gewoon 10 centimeter voor je kin zitten. Ik heb de MediaMod op de kin. Dus dat moet je niet willen. Nou, bepaal daar aan de hand daarvan even hoe lang dit kabeltje moet zijn. En dan heb je zeg maar alle audio wat je normaal gesproken daar hoort, gaat nu daarin. Dat is de audio al. Nou, prima. So far, so good. Dan zie je dat je hier nog eentje over hebt. Maar dat is je eigen spraak. Want ook jij moet een microfoontje hebben. Dus je krijgt er twee voor je neus. Namelijk deze en deze. Of welke je dan ook koopt. Dit is een Hama staafmicrofoontje. Lekker soepel. En die blijft ook mooi achter je wangkussen zitten. Hij is wel haaks. Maar omdat hij heel flexibel is, kan ik hem gewoon zo omhoog buigen en op de juiste plaats zitten. En deze steekt tot bij mij tot hier ongeveer in het wangkussen. En deze heb ik zo'n beetje voor mijn mond zitten. Dat neemt prima op. Nou, deze gaat gewoon, je ziet het al, die gaat daarin. En je hebt de hele setup klaar. Deze, op het moment dat je klaar bent met spelen, en met spelen bedoel ik het uitdokteren hoe je het, ja, wat voor jou de beste stand is, zeg maar, plak hem vast, op een of andere manier, duct tape, whatever, want als je hem achter je wangkussen hebt, of waar je hem ook hebt, dan in je helm, en hij beweegt en het wieltje gaat draaien, dan is alsnog je opname naar de kloten, en dat wil je dan ook weer niet. Stel de GoPro bij audio, stel dat in op RAW opnames. En dat hoeft echt niet op de beste kwaliteit als hij maar even een apart bestandje maakt. En dat doet hij. En dat maakt het voordeel dat je het daarna gewoon heel goed kunt bewerken. Wat ik al zei in het begin, deze zet hem zo laag mogelijk. En dan kun je met die RAW, kun je dat dan wel weer in je videobewerking, kun je dat beter aanpassen. Dat is eigenlijk het hele verhaal. Meer is het niet. Ik zal kijken of ik van alle kabeltjes de links kan vinden om het te bestellen. Ik heb het ook her en der besteld. Maar in ieder geval, ga het zoeken anders. En kom je er niet uit, laat het weten. Kom je er wel uit, laat het ook even weten. En doe even een duimpje als je nou toch op dit kanaal bent.